Maarten. Ja. Hartelijk welkom. Dank u. Wij zijn zeer blij dat u bij de supporters van Sint-Jozef bent. Sint-Jozef College. Nog eerder dan in het Sint-Maarten College. Leuk. Nu ja, we werken dan ook dicht bij het Sint-Martinuskerk. Ja, ja. U bent eigenlijk een elkaar. Zij vragen ons dan ook dat u steeds uit Spanje komt en dan nog met uw zoon woont. Heeft u misschien een vakantiehuis in Spanje? En met uw zoon woont, dat moet echt niet makkelijk varen zijn op de Lende. Ja, We hebben uitgerekend dat u 696 jaar oud bent. ja, het zal wel veel zijn. Niet verwonderen dat u zo lang op bed heeft. De meeste heeft nog maar 3 minuten. U was ooit soldaat in het Romeinse leger, dat moet wel spannend geweest zijn. Heeft u daar nog herinneringen aan? Het schijnt dat u de helft motto aan een bedelaar heeft. Wat heeft die wat daar eigenlijk mee gedaan? En wat heeft u gedaan met de andere helft van de motto? U heeft ook een klooster gesticht in Frankrijk en u bent bisschop geworden. Bestaat dat klooster nog en hoe voelt het om bisschop te zijn? Draagt u elke dag die kleren of heeft u ook vrije tijd Sintenkledij of sportsintenkledij? We hebben nog vele vragen. Ah ja, schitterend, schitterend. En hoe doet u het om in één nacht zoveel kindjes van geschenken te worden? We vragen ons ook af of u soms witte fietsen heeft. En hebben uw fietsen ook een vader en een moeder? Of komen die uit de hemel? Of kan je studeren voor niet in een fietsenstoel? Schitterende vraag. Als u de rest van het jaar heeft een speelgoedfabriek of een chocolade? Of misschien een mandarijntjesplantage? Of verlanglijstjes zitten al in uw fietsjes voor zijn. Maar ik vermoed dat er echt heel veel verloren raakt. Of zou u eens moeten herorganiseren? Ah ja. Onze kamer beland. Mama en papa zijn dus ook zeer dankbaar, want ze zouden het vaak in deze crisistijd allemaal niet zelf kunnen. Heel goed, economisch. Dank u vriendelijk, bravo, ze gaan zo. We gaan nog wat prachtige vragen tussenin.